We beginnen met het bericht dat het OM niets tegen Nuto heeft. Tenminste, dat zegt een van zijn advocaten. Het Openbaar Ministerie op Curaçao gebruikt niets anders dan roddels om een crimineel imago van Nuto te creëren. Daarmee wordt duidelijk geprobeerd om hem te koppelen aan een vermeende criminele organisatie, zodat er een basis kan worden gelegd om hem te berechten. Maar daarvoor is geen bewijs. Dat zegt advocaatmeester Laura Versluis vandaag in de Extra. Ze bracht het gisteren naar voren bij aanvang van de 2 dagen durende verdediging van Irvin Nuto Wawu. Zoals bekend is vorige week de marathonzitting begonnen. Het OM eist levenslang tegen hem en verdenkt hem onder meer van verschillende moordaanslagen, het plegen van verschillende moordaanslagen, grootschalige drugshandel, ook de smokkel van wapens, witwassen van geld en dergelijke. Maar volgens zijn advocaat is er alleen maar sprake van roddels en achterklap wordt vervolgd.